Goedendag iedereen, welkom te Steken Oost-Vlaanderen. Dus hier kan je dus ook deze e-bikes huren via een digitale dropzone. En dan ook de werkwijze hier. Je downloadt de app, dan ontgrendel de fiets en de betalingswijze via de applicatie. Kan je ook een digitale portemonnee hebben, dus ik heb het hier ook even bij de hand. Dus bijzonder interessant. Het zou wel handig zijn dat er ook dergelijke dienstverlening komt in Zeeuws-Vlaanderen. Er is inderdaad vervoer op aanvraag, dat werkt goed, maar ook dit is toch wel noodzakelijk. Niet te vergeten, met dit kan je ook wel spontaan zich verplaatsen. Hoef je niet 2 uur vooraf iets te reserveren.